De paarden die in de Gelderse poort zijn uitgezet heten konings. Een ras dat afkomstig is uit Polen. Ze zijn niet zo groot, maar wel stevig. En ze redden zich prima. Konings leven in familiegroepen. Die bestaan uit een paar merries met hun kroost en een volwassen leidhengst. Maar de informele leider van de groep is meestal een oudere, ervaren dame, de leidmerrie. Zij is de stamoudste en regelt het dagelijkse leven. Haar positie wordt door de leidhengst niet betwist. Hij mag wel zijn harem dames dekken. Om dat voorrecht wordt nogal eens gevochten met andere hengsten.